slaap. Wat? Annie? Zie je nog stilstaan? Kijk. Van een laag. Ben ik dat nu of hebben we niet gewoon top veranderd? Ja, is dat geen probleem trouwens? Als ik natuurlijk geweten had dat alle teams met 4 robots zou kunnen werken, dat we dat ook kunnen doen natuurlijk. Ik ging ervan uit dat iedereen maar met 2 robots kon. Ja? Maar dan gaat die ook Iedereen klaar? Nee. Carnage, overal brokken. En... Licht? We kunnen niet gewoon groen of rood pakken. Dat is voor iedereen gemakkelijker. Ik werk eigenlijk ook niet alle balken. Ja, maar dat is nog niet klaar, denk ik. Maar anders moet ik met dit scherm open. Ja, dat is goed. Al die mensen hebben een calibratie. Ja, oké. Zijn er genoeg balkjes? Ja, Het detecteert alle balkjes niet. Wij zijn klaar. 3. Dat moet niet. Ja, maar wij kunnen niet alle balken. We zijn klaar. Ja. 3, 2, 1, go. Die robots zien die bochten op die op. Wat doen we als ze botsen? Hebben we zo goed te hopen, even rijden. Laat staan. De geel gaat niet pakken. Hoe was er op? En die kleur is niet toegevoegd. 10 uur tot een bal half gedekt, nu gaan we En waar is dat niet gewoon? Keep going. Zeg jongen. Zijn we al? We hebben er al 2. En nu past We hebben er het. 3. Ja, toch redelijk. Hij herkent de grond dan niet op de wegen. We bouwen lager We rijden. hebben er al 2. 14. De robot weer klaar. Ja, die is ja. Ja, als je crasht toch, hè? Ja, dat is jammer. Kunt je die vlucht uit de weg al? Kijk eens, dat geel balkje wel. de balken steken. Hij ziet die balkjes niet, die geel. Hè? We moeten maar weer iets verzinnen zeker. Ik weet niet, was gecrashed op de rol. Dat zou ook goed zijn voor ons. Dat is net zo. Wat in de Je blijft steken. Even steken. Ja. Yes. Al 5. Ja, wacht. Hè. Achteruit. Bijna 5. 7. Ja. Ja. Ja, wij vallen. Je zit er nog. Hoeveel lagen? 14. Ja. Ja, dat is Ja, hij is van ons uit de niet beschrijft, hè? Pak je dan gewoon weg. Ja, nee, hij komt nog. Alleen staat die robot in de weg. Wat is daar gebeurd? Oh, we gaan 7 ballen hebben of wat? Ja. Nee, hij zit niet. Zo waarder? Kan iemand 14. Dat is een filmpje om een presentatie te laten zien. Hè. Inderdaad, die van ons doet zo rustig zijn ding. Zo'n paniek. Dan is hij nog aan het De wachten. ballen niet. Ja, goed, die een bal goed, maar nog eens op. Ah, zou die nog zien? Ja. Want hij was nog aan het wachten. Normaal gezien op bus zijn of dat zware sport kunnen we Wel. iets te kunnen bussen. Nee, ik had het opgeven. We hebben hem nog niet moeten herstellen. Ja, die was nog niet. Ja, dat is echt. Dus ik had hem niet meer achtervolgen. Nee, dat is geen bal. Wat gebeurt er op de scherm? Het tekent zich klaar. Als je bij je centrum gaat, dan zet het tekent het. Ja, maar ja. Onze gaat snijden. Nog een bal. Ja, er is een.
Oh nee, maar daar was de bal. Ja, ook de robot lijkt te veel op mijn bal, man. Ja. Fuck you! Dat is tactisch, hè? Dat is tactisch. Ja, met een supercharge. Ja, kijk, iemand Dat is geen super... Ah, jawel, een supercharge. Ja, Ik kan niet pakken! Payback, joh! Ja! Klep open! Oei, je ziet hem niet. Ah ja, onze robot. Ah, fuck. Laat me wat dikker. Kijk, Dat is wel een andere man. Nee, terug. Ja, die is wel gevaarlijk, hè, man. Ja. Eindballetjes. Ja, Maar 6 euro. om maar bocht te nemen. Ja, je ziet hem maar bocht te nemen. Ja, zo hè. Je ziet hem niet. Ja. Ja, daarom haat ik die door dan. Ik vind dat dan wel rood mag zijn. Wauw. Dat zal het al zijn, hè? Ja, maar dat is een kleur. Wat is de stand? Moet dat tegen kunnen, hè? 100-0 of zo? 8 voor ons. En bij de rest? We zijn maar 6 naar over, hè? Is hier een bal niet meer? We hadden er veel mee.